Het is helemaal vandaag 10 mei 2018. De Bevo-mannen zijn er klaar voor. Gewoon vandaag de bekerfinale spelen tegen Aalsmeer. En ze gaan spelen in Almere. Wordt een topper. En Bevo is er alles aan gelegen om deze wint, deze beker, mij terug te brengen. Hey, vanavond in Pallingen, bij de Heuf, komen ze allemaal terug. Hopelijk met de beker. Alle ingrediënten zijn aanwezig. Je ziet het. Achter de spelers ziet je de flexjes komen, maar ook de supporters. Want zien ze met veel mensen naar Almere gekomen. Want er is in de prijs te horen. De Nederlandse handbalbeker kan gewonnen worden. Die finale. En die wordt dan tegen Aalsmeer gespeeld in Almere. De mannen van Bevo moeten een net in de vinger. Gewoon kijken of dat lukt. Barbie Dario Polman wordt aan zijn shirt getrokken van goede kwaliteit. Komt de bal opnieuw via Pim Augustinus. Dario Polman kent dat niet goede en opnieuw wordt er geblokt. Vrije worp. Kent de bal wordt dan dadelijk wel in. Ja, de verdediging van Aalsmeer is ook stug. Opnieuw, Dario Polman kent het dan wel even. Dat kan niet. En de 1-0 gezien het uur, een fuske in de lucht. En als hij scoort, is Bevo altijd in goede doen. De supporters met vulen aanwezig, maar ook de supporters van Aalsmeer waren door hier. En dan is het de stop van Hammersmiet. Kunnen we dan opnieuw een doelpuntje maken vooraan in de wedstrijd. Al op voorsprong komen. Dat kan. Nick Johannes duidt het voortreffelijk. Met de 2-0 te scoren. En Kiens, de fuskes op elkaar. En het publiek, ja, die zult je dadelijk huren en zien. Dan komen de mannen van Aalsmeer terug in de wedstrijd. Gaan we kijken of dat kan. Er komt er een overtreding. 2 minuten. Quentin Koolman naar de kant toe. Dat is niet slim. Vooraan in de wedstrijd. Strafminuten oplopen. Dan gaan we kijken wat er gaat gebeuren. Of wie er kent in de wedstrijd.
opnieuw. Stop Hammersmiet. En dan is het Pim Augustinus. Ja, man afdekken, man trekken. Dat mag niet met het handbal. Naar de kant toe. En dan is het twee spelers van Bevo minder. Wat gaat er dan gebeuren? Vuur aan in de wedstrijd. Ja, komen we toch weer in balbezit hier. Inmiddels 4 spelers. En Jeroen van den Beuken, jawel, hij weet te scoren met ondertal. Hij maakt er in ieder geval 7-4 van. En dan moeten de mannen van Aalsmeer nogmaals op gelijke tred zien te scoren. Dat doen ze nou hier. Kevin Hoijman maakt er 8-8 van. En heeft Bevo toch een beetje schaaien opgelopen met die strafminuten. En niet, Jeroen van den Beuken werd schitterend te scoren. Hey, 9-8. En dan is het misschien wel eens even de tijd om te kijken. Ja, het publiek is tegen elkaar bezig. We staan weer op voorsprong. De time-out is door. Jo Smits zien mensen instrueren. Wie moet het verder? Want deze prijs hebben we vooraf toch samen afgesproken. Die nemen we mee naar Panningen toe. De time-out is toch om de puntjes op de i te zetten. Gewoon kijken of de mannen van Aalsmeer in ieder geval het doel kunnen vingen. Of is Hammersmiet die de bal nog wel eens gestopt heeft deze wedstrijd al. Komt de aanval via Waibong naar de linkerkant toe weer. Komt hij dadelijk terug tegen de B van Dam. Ken de goeie? Ja, dit is opnieuw Hammersmiet hier. Goed gedaan door. Hij hult de bal tegen en geen doelpunt. Kan dan de Bevo-mannen gaan scoren. Een doelpuntje uitlopen. Jawel, daar je Polman. Hij zelf, ik zeg het al, als hij een goede doen is gans Bevo ook een goede doen. 10-8. Publiek, nou zit er nog rustig bij, zo van, ja, we staan al vuur, maar er is nog lang te spelen. Dat zien deze mensen ook hier. En ze berusten er misschien ook wel een beetje in. Komt de bal in ieder geval, en dan is het weer Hammersmiet die met de voet kan pareren. Komt de bal bij Niels Poet, kan hij dan scoren? Dat duidt hij. Jawel, hij scoort de 15-14. De eerste helft zit erop. En we gaan met een voorsprong in ieder geval rusten. Dat ziet ook de coach hier. Want de wedstrijd zal de eerste helft zo afgelopen zien. Er komen nog wat fragmenten waar de bal gemist wordt of overgeschoten wordt. Zoals hij de bal van Jeroen van den Beuk. De tweede helft. Dat gaan we zien of de Bevo-mannen stand kunnen gooien. Kunnen ze de beker winnen? Het zul je wat zien. Mijn oppanningen door komt Bino de verdediging in actie. Maar het is toch opnieuw door. Oh nee, balverlies van Nick Jordens. Gewoon de mannen van Aalsmeer er tussenuit. Ja, kijk eens, Hammersmiet. De voet in de log. En Samir weet niet te scoren. Dat is natuurlijk kaarsje voor de trainers van Berlo en ook Jo Smits. En het publiek in grote getalen aanwezig. Stijt ervan en zit ervan te genieten. Die komt de bal door via Nick Jordens. B van de Beuken. Die kan die scoren. Nee, dat kennen we nog niet. Maar dan is het Nick Jordens. Ja, nee, maar ze kunt die Koolman. Wordt door gestopt de bal. En het publiek, ja, blijft de moed horen. Er wordt getromd, er wordt getoeterd. Alles ziet je op de tribune. Dan komt opnieuw de bal bij Samir, bij Wong. En dan is het opnieuw door de Hammersmiet. Ja, hij pareert opnieuw de bal door. En dan gaan de mannen van Aalsmeer opnieuw in de aanval. En dan is het Waibong. Die weet wel te scoren nu. Hij scoort de 17-17. De wedstrijd helemaal gelijk. Gaan we opnieuw in de aanval. Kan Bevo in ieder geval in de laatste kwart van de wedstrijd stand houden. Nick Jordens, ja, schitterend toch hier. Hij scoort de 20-20. We waren inmiddels een doelpuntje achtergekomen. Kunnen we dan terug in de wedstrijd komen. Dan opnieuw de aanval. En dan is er opnieuw door een overtreding gemaakt. En de scheidsrechters hebben het gezien. Jawel, het is de vierde keer. En dan is het opnieuw Quinten Koolman. Jeroen van den Beuken zei nog, ja, ik heb het gedaan. Maar dat trapt de scheidsrechter niet in. Nee. Dan moet Quinten Koolman, die moet het veld verlaten. Ja, er is niks aan te doen. Hij krijgt door de rode kaart. Hij moet inpakken. En dan is het over en uit voor Quinten Koolman in deze wedstrijd. Jo Smits moet zich wel in laten vallen. Wat gaan we dan doen? Wie gaan we dan aanpakken? Ja, kunnen we een 7 meter voor Bevo. En schitterend gewoon hier. Cypren Stijweg. Die door in ieder geval feilloos inschuurt. En van later opnieuw. En dan de boven in de kruising. Ja, Jo Smits wil laten vertellen. Daar had ik het niet op wat er door deed. Maar hij scoorde wel geweldig door. En natuurlijk 2 doelpunten achteruit van Cypren. Dat brengt de Bevo-mannen wel op voorsprong.
Dan gaan we kijken in het laatste van de wedstrijd hier. Gaan we nog even een time-out, even bijeenkomen. Wie spelen we doen? Gooien we vast. En dan is het schitterend toch. En dat waren vandaag toch hier. Nick Jordens vallend achter hem. 28-26. Met nog een paar minuten op de klok. Gaan we kijken. Kennen de man van Aalsmeer scoren? Nee, dat kennen ze niet. Robin Boomhouwer, meestal. Dan opnieuw. De bal in bezit van Samir. Gaat dan de bal opnieuw naar Boomhouwer. En opnieuw. Ja, weer een moment van Hammersmiet. En dan zien de mannen van Bevo door. Dan moeten de mannen van Aalsmeer terug. Overgeschoten door Robin Jansen. Krijgen we dan nog geen kans voor de mannen van Aalsmeer. Haalt die 28-26. Publiek op een bankje. En dan gaan we kijken. Toeters en bellen. Je ziet het opnieuw. Bijeenkomen. Time-out. De laatste seconde van de wedstrijd tikken weg. En de mannen van Aalsmeer moeten nog minimaal 2 keer scoren. In een verlenging doen krijgen. Komt die bal. En het niet. Hammersmiet. En kijken ze het publiek. En dan is het toch Samir die de bal op 28-27 brengt. Hebben we nog een half minuut te spelen. Kunnen de Bevo-mannen dat uitspelen. Mogen niet balverlies liggen. Want dan is het dadelijk dat ze nog een kans krijgen. Ja, ze gaan einde bij het spelen. Komen er allemaal aan. Nu alles naar voren. Je ziet het. Een gangvak vol met geel door. En wat een feest zou je het zien als ze kans winnen. Balbezit hoor je niet afgeven. En dan wordt de bal geplaatst door Niels Poel. Kan die bal niet vasthouden. Koeman pakt die bal. Trekt hem eruit. Dan komen de mannen van Aalsmeer. Dan ga je een keer. Maar dan is het tijd. En dan is Bevo de Nederlandse beker gewonnen in het handbal. Wat een feest zul je het zien. Groot feest, want de supporters, ja, ze mogen niet de trein op. Maar alles wat geel is, gaat gewoon over die tribune neer, over de afraster en gaat bij feest vieren. Drie finales, in één mocht Bevo meespelen en je wint. En die hadden we binnen, inderdaad. Ik denk voor de vereniging ook schitterend. Mijlpaal blijkbaar, eerste beker. Ja, schitterend. Goede wedstrijd gespeeld. Gevochten Leeuwen. Ja, als team was een topprestatie. Hoofd koel gehouden, was top. Zo graag de beker hebben. Hè. En we hebben hem. We hebben gestreden. Het was zoals verwacht weer een hele spannende wedstrijd. Dus zo je in de 10 minuten beslissen weer en nou zo was het. En het kost weer alle kanten op. Dus, ook goed handbal heb hem. Ik vond ons wel terecht te winnen. Ik vond ons wel beter. Ja, en Aalsmeer is gewoon een stroeve ploeg. Met veel kwaliteit, maar ik vond ons beter. Ja. Quinten Koolman kwam naar Bevo toe, zag en een verwon. Precies, dat is juist gezegd denk ik. Mijn eerste jaar, eerste titel, doet heel veel deugd. Ik vind het ook een hele goede wedstrijd, ondanks dat je met een paar gele kaarten het veld moest rijden in de tweede helft. Maar een hele goede wedstrijd gespeeld. Ja, voornamelijk in de dekking. En dan ja, hun cirkelspeler was daarin heel slim. En de scheids had het niet altijd niet evenveel in het spel mee. En dan kreeg ik mijn derde 2 minuten op het einde. En dan baalde ik echt heel hard dat ik uit het veld moest. Jullie zijn weer terug hier in Panningen. Hoe was het vandaag?
Het was een geweldige happening vandaag met het geel-blauwe legioen wat aanwezig was in Almere. En wat ook eigenlijk bij wel een extra man is voor het team geweest. Dat wij toch die beker uiteindelijk te pakken hebben gekregen en mee naar Limburg hebben genomen en naar Pelemaas. Ja, want ik moet zeggen, iedereen, elke speler, die bedankt ook het legioen en de fans hier. Ja, Joost Meets zei vandaag zelf even tussen de menigte op. De beker heeft de club gewonnen en dat betekent eigenlijk dat iedereen daar een bijdrage heeft. De jongens hebben het moeten doen op het veld, maar er zijn zoveel mensen in deze hele mooie club die dat elke dag voor elkaar proberen te krijgen. Om de jeugd te laten trainen, maar ook de jongens op het veld het eerste. En we zijn er echt trots op dat we die beker hebben gekregen vandaag. De rij van 3 is nu vol en we gaan voor de rest gewoon, simpel. Ja. Het was gewoon waanzinnig, man. We pakken gewoon die beker, we staan als meer, 1 doelpunt verschil. Helemaal niets en als meer. En wie spreekt? En wie spreekt is voor ons weer? En wie spreekt is voor ons weer? En wie spreekt is voor ons weer? Oké, stop nou. Hoe ziet het de rest van de avond er nog uit voor jullie? Je gaat voorlopig niet naar huis. Nou, we gaan voorlopig nog niet naar huis, nee. Dat is niet de bedoeling. Nou, tegen Aalsmeer is een altijd spannende wedstrijden. En ja, gewoon geweldig hoe die boys het vandaag gedaan hebben. Genieten. Wat was nou het moment van de wedstrijd? Ik durf het niet te zeggen. Denk wij dan? Maar. Ja, ik weet eigenlijk niet. Het was eigenlijk 2 minuten voor tijd. Sta je er 2 voor, Aalsmeer mist. En dan ben je eigenlijk wel zeker. 2 minuten mag niet meer fout gaan. 2 doelpunten verschil. Dan ben je binnen. En op dat moment, iedereen weet gewoon. Het werd nu even spannend. Maar dat maakt niet uit. We wisten het wel hoor. We werden gewoon kampioen. Dan pak je die beker. Vanavond lekker feesten. Hoe gaan jullie de fans of de spelers straks ontvangen? Nou ja, het gaan jullie zo zien. We zetten wel rookbommen neer. We schieten wat de lucht in. En dan gaan we lekker een biertje doen. Eentje of ja 1 keer. Op 5 kranten. Nee, pak je 1 biertje, maar die doen we een keer 30. We gaan gewoon lekker feesten met z'n allen. Lekker, iedereen die van Bever houdt, is bij elkaar. Even een voorproefje doen hoe dat straks eruit ziet. Oké. Ja? Kom boys, onze klassieker. Onze klassieker.
met medaille erop of niet. Volgens mij gaat het feest gewoon... Deze gaat terug en deze mogen we houden. Ja, kijk, nou, dus dat maakt niet zo heel veel uit. We hebben natuurlijk ook op het laatste moment nog iets moeten regelen, maar ik zou graag alle spelers, maar ook de trainer en de staf een beetje naar voren willen. Want we hebben allemaal een bosje bloemen voor jullie geregeld. En ik wil toch iedereen feliciteren, want jullie hebben als spelers natuurlijk moeten doen, maar daar heb je wel een organisatie voor nodig die alles zorgt dat alles oké is en alles perfect geregeld is. Dus ook voor de staf, graag een applaus daarvoor. Het was vandaag een mooie wedstrijd van iedereen. We hebben super aanval gespeeld, een prima dekking en ja, op de einde een verdiende winst. Mag ik zeggen dat je misschien wel een van je betere wedstrijden hebt gekiept vandaag? Ja, zeker. Ik denk vandaag heeft iedereen nog een beetje meer gegeven dan in een andere wedstrijd. En ja, om een finale te winnen moet je alles geven. Het grote geluk wat ik mag meemaken is dat ik altijd namens de ganse provincie mag spreken. En ik moet ook zeggen dat vooral namens Zuid-Limburg de felicitaties gebracht worden. Want er zien natuurlijk 2 prijzen te winnen. De beker en het landskampioenschap. En natuurlijk, over een paar weken gaat het gebeuren tussen de Lions en Aalsmeer. Maar vandaag is de beker gewonnen